Ik denk dat we daar positief nieuws te melden hebben. De begroting die eindigt met een positief resultaat. We hebben voorlopige cijfers gehad die indiceren dat het resultaat 37 miljoen gulden zou zijn. Die dan gedoteerd wordt aan het Schommelfonds. Het Schommelfonds is er voor sociale fondsen, voor de AOV en voor de BVZ. Dat Schommelfonds wordt gevoed door dat overschot en dat geeft dus meer zekerheid dat de sociale fondsen ook voldoende middelen in huis hebben. Daarnaast wordt het gebruikt ter compensatie van het tekort in het verleden. U weet dat over de jaren 2010 tot 2012 er vrij grote begrotingstekorten zijn geweest. De begroting voor 2015 is op tijd vastgesteld. We hebben daar ook een positief advies op gegeven. De begroting is in evenwicht, zoals dat ook hoort te zijn. En de eerste indicaties die we hebben gekregen, maar het jaar is natuurlijk nog maar kort, is dat er ook geen aanleiding is dat die begroting niet in evenwicht zou eindigen. Maar er is wel één voorwaarde die ik wil noemen. Zoals u weet wordt er al lang gesproken over de pensioenhervormingen voor ambtenaren. We gaan ervan uit dat die discussies nu snel worden afgerond, want dat is ook noodzakelijk om ook meerjarig de begroting op orde te krijgen. Er zijn twee risico's die ik met name wil benoemen, die niet helemaal nieuw zijn. Het eerste risico zit er dat bij de AOV er grotere tekorten zijn dan verwacht. Op zichzelf dat er tekorten waren is niet nieuw, maar ze zijn wel ietsje groter dan verwacht. En dat komt omdat meer mensen op hun 60ste toch met pensioen gaan, ondanks het feit dat dan een korting wordt toegepast. Ik moet zeggen, de regering heeft daar proactief op geacteerd om te voorkomen dat er geen tekort in de AOV-fondsen komen. Het tweede risico, en dat is niet nieuw, daar hebben we het eerder over gehad, is de overheidsvennootschappen. U weet dat er een aantal overheidsvennootschappen in financiële problemen zijn. Aqualectra, CDM, Seapost en de ADC. We hebben het daar eerder over gehad en we hebben de regering geadviseerd plannen van aanpak op te stellen. Die waren in de begroting 2015 meegenomen, maar het papier is geduldig, nu moet natuurlijk geïmplementeerd worden. We hebben de regering gevraagd om concreet aan te geven welke maatregelen nu worden genomen om die overheids-NV's weer gezond te maken. Nou, Curaçao heeft veel tot stand gebracht. De begroting is op orde. Het ziet er eigenlijk behoorlijk goed uit, maar er is iets wat wel erg vervelend is. Er is nog geen één vastgestelde jaarrekening sinds 10-10-10. Dat komt niet goed over. Dat maakt niet een goede indruk. De jaarrekening 2010 die ligt bij de Staten. 2011 kan elk moment ook op het bureau van de Staten liggen. En 2012 is op een haartje na klaar. We hebben een dringend beroep gedaan op de Staten om die jaarrekeningen dan ook snel vast te stellen.